business in de evenementenindustrie komt in de eerste instantie in extra tijd, in extra geld, in extra contacten insteken. In deze kleine cursus ga ik jullie meenemen in waar ga je eigenlijk beginnen als je een evenement met een goed verhaal wil organiseren. En niet alleen maar organiseren, maar bij je opdrachtgever zo wil overkomen dat de opdrachtgever terugkomt om je ook het volgende evenement te organiseren laten. Om niet alleen maar een nieuw business te creëren, maar elk evenement mee te laten gaan in de stroom van het verkeer. Veel plezier! Doorvertellen is eigenlijk waar je de toets kan opleggen voor de dag daarna, de week daarna. Als mensen alleen maar over de kwaliteit van de satéspieces praten, ja, dan is het ook naar de opdrachtgever toe geen succesvol event geweest. Maar als ze doorvertellen dat dit evenement heeft bijgedragen aan deze of deze verandering, dan ben jij als evenementenbureau geslaagd, de opdrachtgever is geslaagd. Ja, en dan heeft iedereen ook morgen nog genoeg te werken. Ja, en dan is het haar zelf, waar je nog met alle vijf zintuigen kan, ja, echt nakijken of je het goed gepland hebt. Is de entree eigenlijk qua oog al zo als het hoort? Is het eten zo qua smaak als het hoort te zijn om het verhaal te steunen? Vertelt de muziek zoveel van het verhaal dat het ook morgen nog doorverteld kan worden? En is iedereen zo met elkaar in contact gekomen dat ook hier je zeker kan zijn dat het verhaal wordt gesteund. Als dat niet het geval is, ja, dan kijken we nog even, moeten we nog iets veranderen aan het begin van de avond. Daar is altijd nog tijd voor, daar is een eventbureau de koffie voor. Ja, de fase daarvoor is passen en meten. Iedereen heeft al dingen uitgezocht. Het bedrijf heeft al geld geïnvesteerd. Jullie hebben als evenementenbureau tijd en geld ingestoken. En nu is het zo dat vaak dingen gebeuren. Strategische veranderingen, timing, budget. En opeens staat alles op zijn kop. Hier is het belangrijk dat iedereen teruggaat naar dit verhaal dat jullie gevonden hebben. En ook hier wordt getoetst. Ja, is dat nodig voor het verhaal? Dan moet het blijven. En als er niet genoeg geld voor is, ja, dan is het de toegevoegde waarde van een evenementenbureau om een creatieve oplossing te vinden. Maar misschien zijn ook dingen waar jullie gerust kunnen zeggen van nee, is goed, gaan we niet meer doen. Niet nodig. Maar het verhaal blijft hetzelfde. Als een goed verhaal op tafel ligt, dan wordt het mogelijk. Als het verhaal niet goed is, ja, dan is het makkelijk voor een klant te zeggen van ja, we gaan het met een ander bureau doen, deze toch. Of het evenementenbureau steekt heel veel uren en geld erin en aan het einde komt er geen goed evenement uit. Hier komen we nu bij het punt waar het eigenlijke werk wordt gedaan, waar intern goed kan gepland worden. Als je geen goede vraag stelt, nou ja, dan weet ook niemand waar die nou moet zoeken. Dan krijg je van een creatief team natuurlijk 135.000 voorstellen, maar niet de juiste, niet de doorgerichte. Dat betekent ook hier, als het verhaal op tafel ligt, kijken welke voorstellen passen eigenlijk bij dit evenement. En daarvoor moet je natuurlijk duidelijk hebben, waar zoeken we naar? En dan kan je ook goed zoeken. Eigenlijk is het ook een Google-fase. Ja, goede vraag, goede antwoord. Slechte vraag, slechte antwoord. En dan ben je ook effectief als bureau. Qua tijd en qua budget. Als je mensen altijd 12 uur moet werken en dan komt er geen voorstel vandoor. Dat is frustrerend. Yeah.
Ja, zo'n moment waar je alles goed kan doen of alles echt slecht gaat, is de briefing met de klant. Als de klant zelf nog niet precies weet wat voor een soort evenement die wil hebben, wat voor een verhaal er zou moeten verteld worden, wordt het lastig. Vaak krijg je dan zo vage dingen van de klant. Ja, het moet een modern evenement zijn, wat edgy. Dat is geen verhaal. Als je hier duidelijk kan laten zien dat je als bureau of als afdeling, kan ook intern, heel duidelijk plannen hebt voor in het kader van een verhaal dat jij op tafel wil hebben, waar je daarna echt goed kan plannen, dan, ja, dan ben je echt de meester. Dat vraagt stamina. Vaak hebben klanten dat niet echt niet paraat. Moet je 3 keer, 4 keer teruggaan en zeggen van, kijk eens dan een keer. Wat is hier nu de kernboodschap? Wat is het meest belangrijke wat jullie met dit evenement willen? Wat zouden de mensen voelen en doen en aan anderen doorvertellen? En altijd in het verloop van het voorbereiden van het event ga je daar naartoe terug en zeg van, hier hebben wij. Als we daarvan afgaan, dan verlaten we eigenlijk onze eigen identiteitscoin. Maar eerst dan, als we daarop blijven, dan wordt het echt succesvol evenement. Een bijdrage aan de positionering van het bedrijf. Wees voorbereid dat de meeste bedrijven dit kern van het verhaal nog niet paraat hebben. Dat is niet iets wat je als attachment bij je briefingdocument krijgt. Vaak is het nodig om nog een extra sessie met een klant te doen. Vaak krijg je die niet. Nou, ik raad een zijstap aan via marketing, PR, andere afdelingen die daar vaak bij kunnen helpen. En dan kan het ook zijn dat het evenementbureau zelf voor het bedrijf dit soort verhaal maakt. Als dat niet lukt, door blijven gaan. Ik raad aan niet zonder verhaal een evenement voorbereiden. Dat krijg je altijd qua langdurigheid terug, omdat jij krijgt nooit meer de kans deze kern goed voor te bereiden. Daarna, als het 1 keer loopt, loopt het. Vandaar in het begin meer tijd investeren, meer kwaliteit laten zien als bureau. En daarna even zeggen van, oké, nu kan iedereen aan de slag. Doorzetten is hier belangrijk. Het begint allemaal, en dat is misschien het meest moeilijke onderdeel van alles, bij jezelf. Als een evenementenbureau of ook een interne afdeling niet sterk kan gepositioneerd worden, dan weet een opdrachtgever ze ook niet goed te vinden. Er wordt een bureau uitgenodigd voor pitches die het nooit kan winnen, omdat ze te klein, te groot, te gespecialiseerd zijn. Zo daarom het allereerste stap, die hebben wij hier nu als laatste genoemd, vind je eigen verhaal. Wat maakt je als organisatie, als evenementenbureau, voor een klant bijzonder? Niet attractief, maar bijzonder. Wat heb jij wat misschien andere bureaus in deze combinatie niet hebben? En wees blij met alles wat je vindt. Denk niet van, oh, dat kan iedereen. Nee, wees daar heel precies. Wees heel blij en trots op jezelf. Hier, daar gaat het altijd mee beginnen. En dan komen er de juiste opdrachtgevers. Bij de juiste evenementen. En dan zitten je mensen niet meer eeuwenlang een pitch voor te bereiden die in het einde niet wordt gewonnen, waar niet voor betaald wordt en waar je medewerkers frustreerd zijn. Maar dan ben je doorgeboekt tot met 2022.